Dan ga ik tussendoor even lekker vliegenjacht. Kom maar hier, kom maar bij papa. Super tof dat je kijkt naar Groene Nieuw Vlog. Mijn naam is Van der Pad en ik ben samen met... Nou, half samen met... Sanne! Hallo! Ja, en ik ben nu bezig met mijn koffie aan te zetten en jullie willen weten hoe laat het nu is. Het is al 12 uur geweest. Ja. Ja, 7:12. Ja, beetje iets te laat wat ik had gepland, maar ja. Daar is je weekend voor, gelukkig kan je uitslapen. Dus zo, ineens werd ik gebeld door mijn vriendin die me wakker belde. Maar ik vind het niet erg. Wat zei je, schat? Leuke vriendin heb je, hè? Ja, maar ik heb ook leuke vrienden. Die me ook altijd wel eens bellen. Of makken bellen. Dus ik ben wel wat gewend. Rick deed altijd ook heel vaak. Ging die me heel vroeg voor. Ging die altijd heel vaak mij s'nachts bellen. Of ging die altijd me wakker bellen. Nou, ik ben er dus helemaal gewend aan. Maar ik ga even naar mijn koffie. Want ik had gezegd, voor mensen die weten, dat koffiepest bijna op was. Nou, die is op. Dus ik moet nou met die zakjes nou beginnen. Dus moeten we daarmee verder en dan gooi ik dadelijk lekker gordijnen open. En toen zat ik lekker op de vensterbank, lekker van de zon genieten, heerlijk weer. De zonnetje schijnt, lucht is blauw. Ik zeg, dag even potje, kom maar gauw. Het is nu al 2:30 geweest en ik ben nu klaar met editen eindelijk. Ik ben een uur bezig geweest volgens mij, uur. En toevallig gaan we nu even met Sanne aan bellen. Weer. En die heb op het moment gewoon ook opgehangen. Telefoon. Maar we hebben lekker heel erg geslapen. En nu maar lekker van de zon genieten. Steeds lekker YouTube kijken. YouTube is dat zeker via YouTube of niet? Ja, oké, dan ruik ik het goed. En ik zit lekker op het balkonnetje. Lekker genieten van het weer. Het zonnetje schijnt, lucht is blauw. Ik zeg dagen van padje. Kom maar houden, heb ik wel water roepen. Maar ja, oh wat is het heerlijk gewoon. Lekker van de zon genieten. Lekker kijken naar buiten. En lekker op buiten. Ja, dat is gewoon lekker zo. Ik zit wel een beetje naar beneden kijken. Ik zie echt letterlijk niemand gewoon buiten. Echt letterlijk niemand. Behalve daar zo, verderop. Daar wel. Ik hoor mensen lachen. Ik kan alleen niet zien. Ik zie niemand, maar ik hoor mensen lachen. Oké. Okay. Oh, ze staan dan om de hoek daar zo. Ik kan ze net niet zien. Dat is het. Maar dan gaan we lekker van het weer genieten. Zonnetje schijnt. En ik ga proberen een mooie shot van te maken. Op de vensterbank gezeten, maar ik ben nu alweer verplaatst. En wat ik ook heb gedaan is, wat jullie daar zien, wasje opgehangen. Moest ook even gebeuren. En ik heb nog een wasje aanstaan. En nog bellen met Sanne. En we zijn ook nog met Rick en Jasmijn gaan bellen. Voor mensen die niet kennen, wie is Rick en Jasmijn? Als je vlog gaat kijken van in Spanje, op vakantie, dan weten jullie wie Rick en Jasmijn zijn. Ben ik op vakantie geweest naar Spanje. Ja, jij hebt een verhaal natuurlijk gehoord hoe het allemaal ging, sommige dingen. Maar dat is gewoon privé, gewoon, dat kunnen we niet in de vlog gooien wat er is gebeurd. Maar zijn er wat dingen gebeurd wat eigenlijk niet is gevlogd eigenlijk. Dat we dus, en dan ga ik nu maar dadelijk ook klaarmaken om te eten. En klaarmaken om dadelijk het tweede wasje op te hangen. En dan was het maar begonnen, ja, ik weet niet zo, was ik heel veel ineens. Maar ja, nu maar even dadelijk het tweede wasje ophangen en dan lekker eten.
Want het is nu 17:30 geweest. Dus we gaan zo meteen eten. Ik ben nu lekker bezig om een lekker eitje te maken. Dus ga ik dat even lekker doen. Lekker eitje met brood. Even keer wat lekker snel makkelijk. En ik heb lekker heerlijk buiten genoten. Ik heb buiten daar gezeten. Ik heb weer daar gezeten. En van de zonnetje, want daar bij mij voor is het al geen zon. En daar weer wel. Hoe apart is dat? Dus als Rick bijvoorbeeld daar buiten gaat zitten, bij zon. En ik daar. Maar toevallig nu ook nog steeds aan bellen met Sanne. En ga ik dan meteen lekker eten. Gebakken ei met kaas erop. En zijn hier ineens heel veel vliegen. Daar word ik niet echt vrolijk van. Maar ja, dadelijk vliegen met me pakken, denk ik. En dan ga ik ze allemaal doodmaken. Dus gaan we dadelijk op vliegenjacht. Ik hoop dat jullie even mij helpen met vliegen te kapot te maken. Dood te maken. En ik heb... Even kijken. Ja, die verwacht ik. Deze wil ik hebben. Dus vliegen blijven even stilstaan. Ah ja, hij doet het ook nog. Ik weet zeker dat ik ga schrikken van deze ding. Ik neem het. Ja, weg, weg vliegen, weg. Dus als eentje even stil blijft staan, kan ik ze pakken. Maar moet ik... Nee, die had ik niet. Weer mis. Kan je zitten even te kijken wat ben ik aan het doen? Dat snap ik. En ik zet even mijn ei even wat lager. Dat ga ik ook even doen. Het is echt wat hard. Op 1. Dan ga ik tussendoor even lekker vliegenjacht. Kom maar hier. Kom maar bij papa. Mis. Ah. Hier komen. Vlieg. Hier. Ik zie ze ook nergens. Iedereen. Ik zie iedereen. Ja, hier komen jij. Hier. Ik krijg ze hier te pakken. En hij zweeft nog steeds, maar de tafel staat in de weg. Waar heb je ze? Kom maar bij hier. Ja, jou heb ik je. Kom maar hier. Ja, ik heb er één. Ik weet niet of jullie kunnen zien. Hier zo. Oh, hij valt net vanaf. Wow. Maar ik had er één dus. Oké, dan volgende. Jij aan de beurt. Volgens mij voel ik dat ik achteraan zit. Laten we het even anders doen. Ik krijg lange armen. Ja, hier komen. Maar waar zitten ze allemaal dan? Ineens zag ik ze ook vliegen en ineens zie ik ze niet meer vliegen. Ja, jou zie ik. Ja, ik had er weer één. En die valt er ook weer van. Oh nee, jij zit hier tussen nog. Dat is de volgende. Ja, dat is 2. Hoppakee. Nou, de derde. Ja, ik zie jou. En ik had er weer een. Oh nee, deze gaat dood. Deze verbrandt helemaal. Oké. Oh, dat stinkt. Ik ruik een grote geur. Heel erg. Maar oké. Ja! Ja, ik heb er weer een. Nee! Oh, verdorie, vlug weg! Oké, waar zijn jullie? Kom eens even hier. Ja, ik zie er een. Hoppakee. Ik hoor er nog eentje, maar waar? Voor mij zit hier eentje. Hier zo bij de lamp zit er ook een. Iedereen. Kom maar hier.
Hallo? Hallo? Ja, kom maar hier. Jammer, ik had hem bijna. Jammer. Dorie. Oh, daar bij de lampen zitten ze. Kijk. Ah, jammer, ik had ze bijna. Jammer, ik had ze bijna. Maar ja, dan ga ik dadelijk even mee eten. Oh, dat ook maar even doen. En even nog op jacht. Ah, ja, hier. Kom in. Weer mis. Huh? Kom eens even hier. Ah, ik zit daar al. Allemaal zitten. Hier boven me. Hier zo. Ah, weer mis. Het is ook altijd zo vies al worden. Nu ga ik even gaan maken. Wow, die had ik bijna. Ja, ga maar bij die lamp. Goed zo. Goed zo. Die had ik niet. Ik dacht dat ik die had. Oh, iemand heeft eten al klaar. Dus mijn eten is ook klaar en ik zit op hier. Ik heb net lekker heerlijk gegeten, maar ik ga dadelijk lekker nu richting buiten. Ga ik even lekker wandelen. Dacht, we gaan moeten wel even naar buiten. Het is wel lekker weer daarvoor. En ik denk dat heel veel mensen nu al veel binnen zitten nu. Want nu is het lekker rustig, dus daar kan je 1,5 meter aanhouden. Dus, maar we gaan even kijken hoe het buiten is. Ik ga het samen met Rick. Dus de lange tijd komt Rick ook een keer in de vlog. Dus gaan we nu even, ga ik even voorstaan en dan gaan we wandelen. Dus laten we gaan. Dus let's go. Hallo. Zo, wij zijn lekker aan de wandel. En 1,5 meter afstand. Oh, maar ja, wat vind jij van de toestand? Ja, daar ben ik mee eens. Dus gaan we lekker aan de wandel. Even richting Gouwbos, denk ik. Gaan we lekker van de natuur genieten. Al die vogels die fluiten. Al die koeien die loeien. Hier is een rare vogel. Nu begin je weer, hè? Oh, geweldig. Maar dan gaan we even kijken hoe het bij Gouwbos is. Maar dit de natuur is ook mooi, hoor. Daar ga ik hier nu even een shotje van maken. Zijn we bij Gouwbos aangekomen. Heerlijk lekker wandeling van te genieten. Hé, Pils? Even lekker neus ademen en uit. En lekker. We zaten net al. Ik zat echt zo van. En wat doet hij? Heel terug. Zo, klaar. Klaar, je ademt. En let's go. Maar ja, het is wel even lekker door de bos lopen. Heerlijk is het. Rustgevend. En rust en stilte. Lekker op gemak. Naar de natuur luisteren. Al die vogels die fluiten. Dus het is wel een heerlijk zat er is. Lekker naar vogeltjes fluiten. Die, ja, dat juist vogel fluiten, dat wil ik zeggen. Dat is gewoon heerlijk. Ja, ik zeg iets verkeerd, dat weet ik. Ik weet hoe ik ben. Ik spreek me altijd. Weet je dat al eens? Dat je wel eens spreekt? Of niet? Hè? Dat is zo irritant. Ja. Dan denk je van shit, waarom verspreek ik me? Maar ja, we gaan even lekker van de natuur genieten. Van deze bos. En dan nemen jullie mee natuurlijk. Kijk hoe ik als ik naar voren film. Het is een heerlijke mooie bos zit. Lekker om het van te genieten zo. Lekker wandeling. Op gemak. Door de Gouwbos.
heerlijk even lekker wandelen. 1,5 meter afstand. Ik loop nu eigenlijk op de bagger hier zo. Maar Rick had een leuke verhaal, maar dat gaat hem zo meteen vertellen. Hè? Oh, de boomhut. Ik heb het wel vroeger gedaan. Altijd, ik denk dat het wel helemaal herkenbaar is dat mensen altijd, sowieso jonge kinderen, om zo te zeggen, altijd wel in bomen maken in een bos. Jij zei al dat je vroeger dat deed, toch? Ik ook altijd. Boomhutje, man. Hè? Een boomhutje. Ja. En we kunnen kiezen, we kunnen wacht even. 1, 2, 3. Drie kanten op. Nee, vier. We kunnen vier kanten op. We kunnen deze pad, wacht even, we kunnen deze pad nemen. Die kleintje. En we kunnen die grote nemen. We kunnen die nemen. En we kunnen die nemen. Ik wil wel vragen aan jullie. Maar dat hebben geen nut, want jullie kijken later de vlogs. Wat zeg jij? Die kant? Oké. Okay. Maar dat is het einde, hè? Dan loop je dood als je die kant op loopt. Dan kunnen we beter die nemen, denk ik. Deze pad. Of de drop, dan doe jij maar lekker op. Drop, dan doe jij maar lekker op. Ja, nee. Ja, dan gaan we deze pad even nemen. Dus, gaan we hier even lekker wandelen. Want ik weet als je die kant juist op gaat, ga je richting het bos koop. Dan weet ik uit mijn hoofd. En dan loop ik dood. Dan ben je ook wel aan het einde. En als je daar gaat, ben je aan het einde. Als je daar verder oplopen, dan ben je weg daar zo. Dus we gaan nu maar deze pad nemen. Waar we nu op lopen. Maar ik ben een vraag aan jullie. Hebben jullie wel eens boom op gemaakt? Ik vroeg altijd wel. Heel, ik weet niet hoe oud ik toen was, maar voor mij 14 of zo. 14, 15 maakte ik nog altijd wel boom op. En dat was een beetje vlakbij de Bijlenslaan. Voor mensen die hier in Twee wonen. Daar heb ik al. Niemand roepen. Maar dan gaan we even die kant op lopen. En lekker van de natuur genieten. Wat ik al een paar keer zei. Heerlijk is dit. Lekker bos. Rustgevend. Vogels die horen fluiten. Zo mooi is het gewoon. Ik zit al te lachen. Want we hadden achter het scherm overal. Maar dat kan ik niet zeggen natuurlijk. Maar ik had ergens over gehad. Maar dat ligt nu helemaal in de deuk. Dus. Oké, we hebben weer twee keuzes. We kunnen rechtdoor gaan. We kunnen hier rechts gaan. Zoals jullie zien, we kunnen die pad nemen en die pad. Twee padden zelfs. Naar richting Zanderpad. Oké, deze pad dus. En dan gaan we weer door de bos. Kijk maar hoe we lopen. We lopen deze pad op. Van Zanderpad. Dus, kijk, oh, geen vogeltjes hier rondvliegen. En ik ben wel erg slim geweest. Ik heb geen reservecamera bij me. Batterij bij me, dus. En ik heb nog 2%, maar dat komt wel goed. En zelfs nog 2 meter, 1,5 meter afstand. Vind ik. Wat zeg jij? Ik vind van wel. Dus we gaan even hierheen. Zou die een wolf zijn? Al die geluiden, al die vogeltjes. Die fluiten. Dat is wel leuk om te zien. Oké, wie als eerste vogelnestje ziet? Denk nog niet meer. Oh, we kunnen hier ook erheen. Rick, hier is ook een pad. Hier zo. Even kijken. Hè? Heksenbos? Oh ja, ik zie ze al. We zijn aan het vergaderen. Heksenvergadering. Oh, dat is wel lekker om te lopen. Oh, een tak. Zo, deze tak is groot. Zie je die? Mijn brandmeters ook nog. Ik kan er net niet bij. Kleine jongen. Ik ben van deze wereld. Dus zij moeten vechten net als ik. Ik kom er net bij. Lukt niet. Oh. Die tak is zo sterk. Oh, heerlijk. Gewoon in de bos lopen. Het is wel lekker eigenlijk als je met de hond loopt. Dan gooi je zo tak, zie je ze lekker rennen. Oh, dat is leuk om te zien. Dat vind ik altijd wel leuk. Ik denk dat jij op het moment wel mijn hond nu mist. Dan je gaat pakken lekker een tak, weet je, dan loop je door lekker de bossen, gooi je zo tak. En vang! Zoek! Ja, dat is wel lekker wat er is om lekker met zijn hond nu te wandelen.
Vooral een gouden bos is een lekker gebied om eigenlijk een hond te lopen, vind ik. Ik heb eigenlijk nog geen vogelnetje gezien. Ik zat niet echt wel te letten. Ik ook eigenlijk niet meer. Ik hoor wel vogels daar verderop. Ik denk dat daar vogelnetjes zitten. Loer, loer, loer. Hier. Ja, wel een vogel. Wat is dat, een gekke vogel? Daar zo. Ziet hij. En toevallig word ik gebeld. Mijn vriendin. Hij schat. Hey. Ja, met Rick. En een vogel bij hier. Hoe was het? Ik heb al 3,5 kilometer gewandeld. Oh, lekker. Ja, waar wij nu zijn, is Glenda ook geweest. Dus Glenda, als je terugkijkt, we hebben je niet nagedaan. En we kunnen twee pad op. We kunnen pad op van Zandepad, we kunnen pad op van Rieke van de pad. Hij zit zo te kijken. Ben je niet zo schelden? Ben je niet zo schelden? Ik schel nooit. Mensen, ik probeer het niet te schelden, laten we zo zeggen. En 1,5 meter afstand. Maar was lekker. Ik had net wel problemen mee. Ja? Onderweg. Die kwamen gewoon in mijn aura. Ah, ja. Dus ik moet echt een tiest stampen en dan gewoon onderweg aandoen. Ja, denk het ook wel, ja. En als ze te dicht bij me komen, chocola overtrekken. Ja, zo, wij zijn nu weer onderweg terug naar huis toe. Hé, hey, ja. dit heb ik zo vaak, hè? Wacht even. Ik was aan vloggen. Ik kon zo'n geuze uit de raam gestaan. Hé, hey, ben je aan vloggen? En titel erbij. En dan nog met puls erbij, ook nog. En jouw batterij is veel harder dan mijn. Jouw batterij is 3% en mijn 25%. Nou, oké, het is interessant. Nee, niet echt. Maar shout-out naar die mensen in die auto in ieder geval. We gaan nu lekker richting huis toe. Lekker door de gouden bos, zoals jullie hebben gezien. Was even een keer lekker. Ja, Rick, hoe voel jij het? Ja, lekker om te wandelen. En Sam heb ook lekker gewandeld. Zeker. Dus allebei gewandeld eigenlijk. Dus dan gaan we nu richting huis toe. En lekker opwarmen dadelijk. Het is nu een beetje meer fris aan worden. En ook meer donker. Maar wat ik al heel vaak over heb gehad, ik zie nu al wel voor te kijken. Want ik zie daar hele mooie lucht. Vind je dat ook wat een mooie rode lucht als je ziet dat de zon ondergaat? Wauw. Maar dat, ja. Oké, maar. Dus wat. Oké, ja, juist. Maar we gaan nu lekker richting huis toe. Lekker opwarmen. Laten we het even snel doen. Ik ben thuis gekomen. Oh, wat was even een lekkere wandeling. Erg het aanrader om lekker wandeling te maken in een bos of wat dan ook. Maakt niet uit waar. En wat ik ook heb gedaan toen ik thuis kwam daarna, ben ik nog met de zonnewezen bellen en een afwas gedaan. Ook even lekker. Dus nu even opruimen. Dus en dan gaan we lekker genieten van de dag. En het was echt een lekkere wandelingetje maken in de Gouden Bos met Rick samen. Dus voor mensen die hier Rick niet kennen, dat is Rick. Voor mensen die het hele verhaal niet weten, dat is een hele oude schoolgenootje van me. En die ga ik gewoon nog steeds mee om. Het is sinds langer dan 10 jaar. En we gaan nog steeds met elkaar om. Het was zo'n apart gevoel. De eerste keer wie had het te verwachten eigenlijk? Al heel lang contact. Met schooltijd gewoon nog steeds contact hebben. Wat ik ook kan vertellen, hij was de allereerste persoon die wist dat ik meedeed met het programma. Net even anders. Maar het was zo leuk even lekker een wandelingetje te maken. En ik vond het gewoon geweldig om even te wandelen. En misschien dat ik het vaker doe met Rick. Laat even weten in de reactie wat jullie van vonden. En ik ben benieuwd wat jullie van vinden. Ik ga nu even denken achter de computer lekker YouTube kijken of te editen.
En misschien ook ga ik nog TikTok maken. Dat gaan we ook nog doen. Net lekker achter de computer gezeten, maar het is al 12 uur geweest. Ik ga nu een leuke vlog afsluiten. Ik wil jullie allemaal in ieder geval bedankt voor het kijken naar deze vlog. En ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. Dat ik even lekker naar de Gouden Bos ben geweest. En ja, ik heb geprobeerd het leuk van te maken. Ik heb een leuke dag van te maken ook. Maar nu ga ik ook weer tijd om naar bed te gaan. Dus nogmaals, jullie allemaal bedankt voor het kijken naar deze vlog. Vonden jullie deze vlog leuk? Doe sowieso even een blij duimpje omhoog. Ben jij nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Het zou super tof zijn als jullie hier beneden abonneren. En zeg ik alvast, goed nieuw vlog. Zeg ik wel veel kijkplezier, goed nieuw vlog. Om 1 uur. Het zou tof zijn als jullie beneden reactie achterlaten. En dan zeg ik alvast, veel kijkplezier, een nieuw vlog. Om 1 uur. En dan zeg ik hierbij, laters! Ben ik aan bellen, maar jullie zien geen beeld natuurlijk. Want ze zeggen. Oh, kijk, kijk, kijk. Komt iemand hoor. Deze. En ik heb even zitten editen nog. Ja, dat moest ook allemaal gebeuren. Jij hebt allemaal live zien hoe ik zat editen. Nou, niet echt gezien, maar gehoord.